Bonjour, je m'appelle Henri Deplane, j'ai 21 ans, j'étudie ingénieur civil à la KUL et cette année j'ai l'honneur de présider l'ASBL Jeugdparlement Jeunesse. Alors le Jeugdparlement Jeunesse c'est quoi? Le Jeugdparlement Jeunesse c'est une semaine de simulation. Le Jeugdparlement Jeunesse c'est 120 jeunes. Le Jeugdparlement Jeunesse c'est 4 projets de loi. Le Jeugdparlement Jeunesse cette année c'est sa 10e édition et le Jeugdparlement Jeunesse c'est 3 langues nationales. En d'autres termes, le Jeugdparlement Jeunesse c'est une expérience inoubliable, incroyable et extraordinaire. Il ne faut que 2 qualités. La première, c'est de vouloir rencontrer des gens de tous les horizons, discuter avec eux, faire des rencontres. Et la deuxième, c'est de vouloir faire bouger les choses. On prend 4 projets de loi, on les débat en plénière, on pose des questions aux ministres qui les présentent. Ensuite, on va en séance de commission, on en débat en plus petits groupes. Et enfin, on finit en séance plénière à débattre article par article avec toute l'Assemblée et à la fin, approuver ou ne pas approuver le projet de loi. Le Parlement Jeunesse, évidemment, ce n'est pas que la simulation proprement dite. Tous les soirs, nous sommes dans une auberge de jeunesse. C'est l'occasion de faire des rencontres, de refaire le monde autour d'une bière. C'est l'occasion de teuffer un maximum. Et c'est l'occasion de rencontrer des gens tous plus extraordinaires les uns que les autres. Alors en tant que premier participant, à quoi s'attendre? Alors c'est relativement simple. Vous arrivez le premier jour, vous aurez choisi un parti politique fictif, donc ce ne sont pas les partis réels mais bien des partis qu'on a décidé de créer avec les SBL qui représentent certaines idéologies présentes en Belgique. Et tout au long de la simulation, vous serez accompagné par ce parti. Il vous aidera à prendre la parole en plénière, à mieux comprendre certains détails des projets de loi et à rencontrer des gens, à travailler en groupe en somme. C'est vraiment un travail de groupe et pas uniquement un travail personnel et c'est ça qui est génial. Ce qui est vraiment bien avec le Parlement Jeunesse, c'est qu'à la place de voir les politiciens à la télévision, c'est nous qui y sommes, c'est nous qui sommes assis dans le siège du Sénat et c'est nous qui pour une fois réellement prenons les choses en main. C'est vraiment ça qui est génial. Est-ce qu'il y a que... Alors non, le Parlement Jeunesse, c'est pas que des sénateurs, il y a également un projet journalistique qui tous les soirs fournissent un journal télévisé. C'est également l'occasion d'apprendre à parler devant une caméra. Le Parlement Jeunesse, c'est également un conseil d'État pour des juristes acharnés qui vont donner des détails très techniques sur qu'est-ce qu'on peut faire, qu'est-ce qu'on ne peut pas faire. Et en vrai, ce parti va vous aider à comprendre mieux certains détails des projets de loi, va vous aider à prendre la parole en plénière, va vous aider à rencontrer du monde, va vous aider à vous mettre à l'aise et à mieux comprendre la politique belge, à mieux rencontrer des gens, parce qu'au final, c'est ça le but du Parlement Jeunesse. Alors j'espère vraiment que vous serez vraiment chaud à participer, parce que c'est un projet qui en vaut vraiment la peine. Je compte sur vous. Okay. Parfait. Ok. C'est parti. Pour avoir... J'ai oublié la deuxième. Goedemiddag, ik ben Robin Goossens. Ik studeer rechten, derde bachelor aan de UGent. En ik ben in het CPE van 2018 de minister van Institutionele Hervormingen. Herfederalisering van België. Mijn plan is dus eigenlijk om komaf te maken met de ingewikkelde structuur van gewesten, gemeenschappen, allerhande niveaus die niet overeenkomen en terug één sterk België te maken. We gaan dus eigenlijk een ingrijpende grondwetswijziging maken. We gaan de gewesten en gemeenschappen schrappen en we gaan een nieuwe federale structuur uittekenen. Ik weet nog dat de eerste keer dat ik de Senaat binnenwandelde, dat ik eigenlijk nog nooit foto's had gezien, alleen van zo'n zeteltje. En dat het echt wel een indrukwekkende ruimte is. En om dan een hele week te zitten is superleuk, want je voelt je direct tot veel meer in staat omdat je in zo'n mooie ruimte zit. Ik denk dat het een heftig debat gaat worden, want natuurlijk, we schrappen heel veel dingen die nu al enkele jaren bestaan. Er worden ook heel veel postjes van politici geschrapt. Ik vermoed dat Vlaams en Waals nationalisten ook problemen zullen hebben met het inboeten aan onafhankelijkheid ten opzichte van het federale niveau. En ja, ik denk dat er heel veel sentimentaliteit ook gaat bijkomen, omdat het iets is waar in het verleden heel veel strijd over is geleverd, dat we nu eigenlijk gaan terugdraaien. Maar ik denk dat het wel echt nodig is om in een sterker Europa ook een sterker België te hebben. Eigenlijk is het niet revolutionair, want eigenlijk draaien we de tijd terug. We gaan terug naar een federaal België zoals het enkele jaren geleden was. Maar het vergt wel moed om nu als halfrond te beslissen dat het eigenlijk een beetje een mislukt experiment is en om nu terug de stap te zetten naar een België dat wel draait en een België dat wel beslissingen kan maken. Ik denk dat het een zeer afwisselende commissie gaat worden. We gaan enerzijds emotionele debatten hebben. Wie moet wat beslissen? Is het de taak van de Vlamingen om apart over onderwijs te beslissen? Maar anderzijds wordt het ook een technisch debat en echt een inhoudelijk debat, omdat het natuurlijk ook wel over grote veranderingen gaat. We gaan ook het kiessysteem een beetje aanpassen. We gaan het aantal parlementsleden verminderen. Dus het is echt wel een actueel debat, politieke vernieuwing. En ook, als je geïnteresseerd bent in het project Europa, is het een kans om België daarvoor klaar te maken.
iedereen is uiteraard welkom in mijn commissie. Ik denk dat je sowieso je steentje kan bijdragen, want iedereen heeft al zijn opinie over het x-aantal regeringen dat België telt. Of over wie wat moet beslissen en of we dat samen moeten doen of dat we het allemaal apart moeten doen. En ik denk dat we ons daarop kunnen focussen en dat we genoeg juristen hebben om het dan uiteindelijk misschien in detail uit te werken. Vanaf dinsdagmiddag beginnen we aan de commissie en daarin gaan we artikel per artikel in een kleinere groep discussiëren over wat wel en wat niet opnieuw naar de plenaire zitting kan op donderdag. Mijn doel is natuurlijk niet om enkel met degenen die met Project België willen doorgaan te spreken. Iedereen kan mee discussiëren en er is altijd een tussenweg mogelijk. We hebben nu eigenlijk al verschillende structuren. Mijn doel is vooral om het efficiënter te maken. En mijn opinie is dat door een sterk federaal niveau te hebben, maar we hebben een hele week om misschien andere alternatieven, tussenoplossingen enzovoort te verzinnen. Vind jij het niet kunnen dat de Vlaamse leeuw in een kooi wordt opgesloten of wil je juist meewerken aan een sterker België? Schrijf je dan nu in voor het Jeugdparlement Jeunesse 2018. Perfect, let's go. Voor €80 kan je dus 5 dagen in de jeugdherberg blijven en mee met ons discussiëren en een hele week plezier beleven en aan België sleutelen. Oké. Goed? Ja. Laat u zeker niet tegenhouden doordat je niet goed Nederlands kunt of niet goed Frans kunt. Ikzelf, mijn Frans is echt niet goed genoeg om daar juridisch mee te debatteren. Maar dat weerhoudt u niet om een hele week plezier te maken. Hetgeen wat mij altijd het meest bijblijft is dat ik eigenlijk heel de week honger heb. Omdat er veel te weinig sandwiches zijn en veel te weinig eten. Dus ik moet constant naar de supermarkt. Maar nee, ik heb me echt heel goed geamuseerd en het is een super ervaring. Ja, je zegt dat we Een goede reclame.